Het was in het jaar 2006. Mijn zoontje keek me aan. Hij vroeg, vertel nog één verhaal voordat we slapen gaan. Hij zei, vertel van vroeger pap, dat vind ik reuze fijn. Van dieren die jij hebt gekend, maar die er niet meer zijn. Ik heb hem verteld van de beer in de bossen, van walvis en van de dolfijn, van tijger en zeehond en roestbruine vossen, van wezel en das hermelijn. Hij vroeg me toen, papi, waarom heb jij niet wat beesten voor mij toen bewaard? Ik zei hem, mijn jongen, we waren te laat. Er is er niet eentje gespaard. Ik heb hem verteld van de beer in de bossen, van walvis en van de dolfijn, van tijger en zeehond en roestbruine vossen, van wezel, das en hermelijn. Hij vroeg me toen, papi, waarom heb jij niet wat beesten voor mij toen bewaard? Ik zei hem, mijn jongen, we waren te laat. Er is er niet eentje gespaard. Er is er niet eentje gespaard.